Goedenavond, van Tony Macaroni Reisen. Sie haben gestern mit Tony Macaroni die Rafting? Ja, die Rafting gedaan. Hoe is de Rafting met Tony Macaroni Reisen? De rafting met Tony Macaroni was fantastisch. Chicken chaka, chicken chaka. Hoi, hoi, hoi. Chicken chaka, chicken chaka. Hoi, hoi, hoi. Tony Macaroni, de beste reisbureau in Chile. Dank u wel. Sie sind noch beter. Sie sind noch beter. Ik schau das voor de Nes Hollands cliënt, voor de reference, voor de rafting reference, you know? Elke reisbureau tolt different historie. Tony is top. Dank u wel. Sie sind noch topper als Tony. En topper. Ja, sie sind noch topper. Sie sind noch topper. Tony is nothing. Ja, echt waar, ne? Ik maak dat op YouTube. Sie kunnen straks in Holland kijken op YouTube. Dat is mijn hobby. Nog één keer met z'n allen, hè? Neem je hem op? Betalen? No. Nee. Dat is free. Neem je nog op? Neem je nog steeds op? Ja, is nog immer nog. Met z'n allen nog even. Chicken chaka, chicken chaka. Hoi, hoi, hoi. Ja, oké. Dat deden we bij het raften. Dat hoort Ja? bij het Ook raften. bij het raften. Ook bij de rafting? Ja, bij het Oké, dank u wel. Sie kunnen morgenavond, wenn Sie schreiben mijn naam, Tony Macaroni, Tony Macaroni. op YouTube, Sie kunnen kijken de video's in Holland ook. Ja, echt waar. Ja, oké. Ik rijd in Holländisch op te nemen video Türkei, not Turkey oder Türkei in German, in Hollands. Ik mag nemen. Türkei, site Türkei, Tony Macaroni toes en Sie kunnen dat kijken. YouTube, Ja. Tony Macaroni, Turkije. Dank u wel. Nee? Tony Macaroni is nothing, Tony Macaroni is zero, Tony Macaroni with you is etwas. With, ja, extra, with together. Oké, dan, Gezondheid. wo is mijn bier? Ah, dat is kinderen. How old you? 15. You cannot drink beer. I drink with papa. Oh, so, sorry. Proost, Tony. Drink smakelijk. Sponsor FS. Van Gezondheid. Tony Macaroni Reisen. Lieve zo goed, ik zie je nächste keer weer in Turkije. Oké, dus iedereen die wil gaan raften, ga naar Tony Macaroni. Dank u wel. Zeer goed, geheel verzorgde dag. Top. Goeie lunch, goede tocht, veel fun. En dat is de Attila, captain van de Jeep Safari. Is mijn partner. Attila. Ja, Oh. Van de safari, oké. van de Jeep Safari. Ja. De eerste keer, wanneer ze komen naar Turkije, maken ze één keer de Jeep Safari. Echt waar. Ja. Number one. Ik weet, eigen room stinkt. Aber ist echt number one. Echt number one. Weil wir machen das selber. Direktadress, die Jeep Safari. Und die Rafting, wir werken mit Presse, ist auch so gut. Morgenabend, Sie können das kijken auf YouTube.